Hebt u ook last van onkruiden onder de struiken? Nu, dat is zeer vervelend. En het is lang niet aangenaam om uren op uw knieën rond te kruipen om te wieden. Tussen rozen is het helemaal een lastige karwei, die je bijna niet kan uitvoeren zonder kleerscheuren, om nog maar te zwijgen over de schrammen die hier kan oplopen. Onkruiden zijn helemaal niet te onderschatten. Het zijn uiterst succesvolle planten die meestal sneller groeien dan onze cultuurplanten zelf. En zo kunnen ze al snel de border of de struikenborder gaan veroveren. Eigenlijk zijn onkruiden echte tuinveroveraars of pioniersplanten. Nu, onkruiden die komen voor in struikenborden en rozenperken die nog niet dichtgegroeid zijn. En dat is ergens logisch. Zolang er geen gesloten bladerdek is, kan er zonlicht aan de bodem komen, kunnen de onkruiden gaan kiemen. Nu is het de bedoeling, eens dat die struikenborders of die rozenperken dichtgegroeid zijn, dat zij de voedingselementen gaan opnemen, dat er minder zonlicht doorkomt en dat onkruiden geen kans meer krijgen. Maar hier, waar het nog niet het geval is, moeten we nog eerst aan de slag. Er is een middel dat je kan toepassen na de eerste schoffel- of wietbeurt. En dat maakt het werk verder in het seizoen een heel pak lichter. Ik gebruik het middel altijd wanneer ik vroeg in het voorjaar het eerste onkruid verwijderd heb. Zeer vroeg in het voorjaar, wanneer de knoppen nog in rust zijn, kunnen we met een gerust hart over de planten heen spuiten. Maar vanaf de knoppen beginnen te zwellen wat verder in het voorjaar, dan dienen we een spuitkap te gebruiken. En dan spuiten we enkel en alleen maar over de grond. Op deze manier zal er voor lange tijd geen onkruid meer gaan groeien, zonder dat de planten daar zelf evenwel last van hebben. Er zijn een aantal planten die dit middel echter niet verdragen. Nu, de planten die het niet verdragen staan altijd vermeld in de bijsluiter. Daarom is het zeer nuttig van eerst de bijsluiter te lezen, alvorens je aan de slag gaat met een sproeistof. Je kan die eerste wietbeurt ook overslaan. Dan gaan we glyfosaat gaan bijmengen. En glyfosaat is een onkruidverdelger die tot diep in de wortels doordringt en opgenomen wordt door het bladgroen. Nu, hou er dan wel rekening mee dat je met dit mengsel zeker niet meer over de planten heen kan spuiten, maar dat je enkel onder de planten door je onkruid en je bodem moet gaan sproeien.